na seachan sa dhéomach gur son am hen de tasa amasach an an balla clia. Agus hacha mi cuideach bhí carachin go másáirte at sa bhamíon sin. Spilanda tachas de Calvan Popúr. We're so unique. And you're watching Sployd going all over. Scotland, maybe. Hugh like an gave them Jack and show. Because in Cartlinda. We jarava ha, Honig Musha, the soul unique, Bucking Gavage, August flinching and for an Akason, Becken a Sanamache. I guess from me hen and the tasky sorry and the balla clear. Then the use me becken my holster, I guess kill the heden. I guess could you me game boyzone. Get nach me fortnach or can you? Wel, kan jullie me heen de weer geld worden de jackin zo etchet. En dus paars we zakken zo, ze willen hem huja van draan voor hallogat. Toen nog een boog. Dat is wat troostig gerommig. Kwijt de misjes de jeugd. Usa, echt, het tuurlijk het is geleerd, Agatha wie komt het jij heen. Nou, Linda, die jaren geleden kwijt als de jeugd. Snel lekker te leeuwen. Oh, echt nog de voorste Linda boog. Charles, chile was van de program. Gaan je misschien wel tunjes en bier zo'n kleintje que je van de jachen call. Gis dan is het een kaart. Per kleintje maar ga je meteen aan beneden. Well, Jimmy Jane, Sula Horton en Shaw. En dan maar Shaw we schiesje smunje in het kjol, aangestaan ze eden nog. Advies naar gaan. Shaw in musje geef. Aan een balla clear had Tashpanuke zorgjakke het echter kjol heden. Ach, jeer berken heen. Ga toon een Sean weer nog en ga Kjolan duur korderen. Is Kjolum Kjol weer nog gehaald Kjol River Dance. Ga Kjolum Kjol weer nog iets. Spellem ze Kjol weer nog. Spellem Kjol Bewitched uit Kjol Westline. Get wat berken laatje dat je geleerd met jenen scherse Kjol eden nog wat helder is. Ga patten kus een rote vijfkin met een kema eter jallichtje. Je tasbinnen de leer show voor een paar euros het immer toch scherse Kjol eden nog. Waar wie keesjak die oran, pusht het in een kuil eter jallichtje, agus fuse viachen je den Kjol like het heen. Jara gaan je meer smunjen wel het sjouwer Kjol voor. Ben me heen, sjouw den guy mag begore Jano. Als een gel nog of zo. Agus mar se bekoid son leprechauns, gaan maik shif son naartje showet. Lokale traditionte, good Townse traditionte. En sjá hoe dat viachen in de Townse genderen zit met Janu en Kelly en Anne Jeden. Skette van de hian in de Janu Kleva, van de pallig en viachen in de Townse genderen peem. Zo'n kreeg goed in daspenig, hoes en sjallig het koelter naar heden, terwijl ga je Janu gezorgje, zo'n helden aan zijn de jalafshow. Als kutjera, zou hier terug een goede gedershow zorgen door Fatima. Wat daspenig het keld traditionte, het daspenig het kelden waju. Oh, wat kan je koud, is mijn goede naar achter and make the garage band classic Gloria Humble playing. From around the mid-60s, Roy... An son daspenig show hoe dat eistach dishin het een leed van Morrison agus na Cranberries. Agus soul o hochtje voeten maar een linie vid Bob Geldof voor son live aid. Agus na broken vid Chig and a Thousand a Riverdance. Agus hoe na calach in a mach routen begin in call in a Charlotte boys zone. Show bands were increasingly seen as dated. Agus get de groeshow korte dus na ballig. Zet wat tollichtje soule hoortje taspenig in de koers. Agus a gannig. Dit de nat heilige dash. Ach je weg gehakt kjol eden nog een is.
Well, ha ceol é nach a chortach im na searanús ar sean bhaid me límar na Smarties. Cha dgáinig meis maintin, ha meis is maiach go meb ceol pop na searanna ceol tradiisianta. Well, ha mi smúneach ach barach ar sean ceol éar nach na bhami, ach ha mi hásta smúneach ach go bhfuil ceol láníos na sear. Ha meis is smúneach barach a ceol éar nach na bhami ag an thoiseach. Go háraid ceol vis at chuig céli. Wel, ydym hyn sy'n pen, chan i'n bwlwch cynjoch cadw fel y cheddar eile. Ach, chan i'n gylgosa, ha mysig o tos fadys. Dag Echyn, gwych yw hyn yn al ciwl? Clwych mi rwts yn bi ydy fel enyam. Chiart, Jimmy yen yn biano. Cha clwych, Betan? cha clwych, Wat dyrym gan gwych ydw rwts yn bi ydy fel enyam? clwychki, a cha twgw enyam ydw Clwych mi petydd yn biano, ni'r ffisar yn ffedan. Zal na tar yn as am hau. Clwych mi baw gosio. Och, chan i'n lag y Jeffer. Cyw, han daw mawn yn is, son gemmen y siachgain, jet drive gydach. Kijk, maar hij drijft je nog naar Schachkin, zo ha maading ik gelingen. Skol vrias gleich agus Jordan mag gelegen. Skol sjorn wij aan de jongens. Zie maar als je doet. Hakama. Is je kama? Zijn maar vriendje. Zeg badi. Wie is kliek aan een computer ik dag? Wie? Zeg als een phone je wist kliek. Bomberman. Bomberman. Zo zijn maar. Ha. Akkoord uit maar. Ha. Hij zit met je zo. De laat aan een computer Jordan. Skull. Je je wist kliek. Star Wars. Star Wars. Wel, hoort ik zin erheen. Skoosjes moet je niet graag doen. Oh, gaan je lessen, kan je wel? En je haast. Wees je tussen een show maar ha. Ha. Tref hem ha. Jij moet zeggen de carapeten. Is each me should J hack with the yano. Fame should raise a mooie kela as the carapeten pick a booya hashow. Fame should go chemical in the horse. A kies with a piano 3 tourish. Is hier hier toen je kreeg nog eens tahug de gooshen meer van jou. Ach, gaan je schon ule. Jo en jach a boorniches en korm a golnai golnochi aansingen me uur aking smok. Als je jasha maha. Ha. Kert maha, as J je koik. I was put to see as a studio me goedje gek. A koik. A kehe. A 3. A ga. A hen. Toshiger. A Jordan Cheshal. Agus Madi Kuchok. Agus shit at the Leo. Ach check her Madi gaat de gloosje haast. A Jordan je valt. Agus Miedig haal. Ha Madi het en je val op Kuchok. A Jordan je is gemanne zet je het hoshok get Madi. A Jen oorzaak heen ma. A Madi klech ge skier. Agus kutje niet maar bolesi as de kliënt maar a haitjiano. A Jordan haast as a keer daadje ek in je de show. Ach me wel Madi en we alle gater kamal doen se geboren het feit het Jordan. A Jordan je doet je het Madi ach het boletje aus gaat de overigschen kus replatje. Eigen Madi kutje trange krunje gegaan mag die heen. Geboren gaan de G-schacht ek moet niet er niet. Madi eder golgen keer daadje uit hij krunje aramal. Ach schau, a Jordan je goal zegt het Madi je die is. En je vat achter de goal is. Ach ko had al je nu graag gedoe. Jordan haast de keer daadje. Ach en je Madi al een lekker les, een race schau een boom nog uit. Ach zien gaan het dus. Ach je gaat uit je begin je de goedje geketa. En je Madi rond dus, wanneer. We gaan naar je goedje gejiet maar hek. Ach je rennen smoor, wacht echt. Geboren naar Madi, het feit het Jordan je wist. Het jaren heen je verhoord drukken via de jullie schouw. Jordan je kun je voor 20 jaar wacht, ach op je jou dat je leggen. Goed nog bij het aan jouw race kunnen zeggen, uit zelf zou Hamadi er al een heel dag. Hij is je best niet jouw miljoen in de piano, eigen Hamadi, hij de race zou een boom nog gaan. Kom heerlijk zin je, Joey, maar ik ga je, ik touch op de race. Oorzaak heen, maar dat is de gorte def. En nu oorzaak heen, maar Wadi. Hij is de gorte dat heen. Gort. Zo nust. Jim het eens Jordan gaat er een je pullig maar ach de gorte doet kan je. Gort. Kleef maar. Wel het doe ik een maar hou. Voor live, hij speelt er zeg hij legt. Hij is met dogs gegorte doet. Agus sjö du heen, dus nog a kudja gewadi?
Cuidia chwydw'n chorym golnau gwnnwch chi am y smog. Ylys mech o gynnu ngwnnwch e? Stoch. Wel, cysyn y ddysg. Ach yn ys an hau mawn ys yn bygan cwl an y hillpop. Agus codis dy hachad o dwyr sio, Linda. Wel, hadde fi janw y ffydd fa am sy'n ffydd da i hyd yn wach yn sy. Si had so unique agus sioet yn raster. 3IL. Hator obydd y cwlaen cwl pop gynian yw am sylwan yw a sio'n ffain gan y ffydd da i hyd. Ac haid cwad colach gynian yn cwlaen sio yng Nghynoach. Traveling from town to town, looking for that special crown. There's a party on the road, everybody jump up on board. Hi, we're so unique. And you're watching Sploid going all over. Scotland, maybe. All over. Nice clothes and new shoes. Has so unique översach biohal. Ach di canasiad mi gyn yn style lacke. Like our music is like a blend of like R&B, pop, everything really, and it's just like all in one like mixing pot. That's how I can put it. It's like all of us listen to all different types of music. We all have different ideas, different ways of writing, and it's just cool, man. Goyn ich mi gaif di reiniad ymliona. We actually have been recording in Glasgow with someone called John McLaughlin who worked with like Five and a few other bands. And we've done schools. We did the Five tour, we did Bewitched tour and Boyzone. Boyzone. So we've been here a few times and we definitely like Scotland, so. Everything's gonna be alright, yeah. Girls all around are looking fine. Has so unique oedd fi gyma trang. De ha dŵl ac y fi gianw out the Mearson a Harry Hien. Basically, we just want to be a successful group, and basically every single, we just want it to be good, because we're putting all our effort into it and stuff and trying to get the formula right, so it's just a matter of time really, and in a year's time I see us being something good. I have faith. Big. Do you? We won't be this big, we'll be this big. No, I'm only joking. So come on, let's have fun. We got the key to 3IL. Han komen yn nog ysgrif 3IL yn toran y chydig ysgiad gymwlach y sniaf da eichyd. A sy'n nog ysgyfylad kerst. Han toran sgyniad. We gotta keep moving, popping and locking. Once the music's inside of us, there's no stopping. People in the club jumping to the beat. The word on the street so unique. When the fast lane gets too slow, we're pumping up the radio. Everybody, here we go. We're on a trip to Pleasures Village. We got the key to 3IL. So come on, let's have fun. We got the key to 3IL. Cwn sin ydda nio cofan cwl y siar leta. Wel, na eisiau dynia asgol am sy'n 5. Ylwys mae'n i'n gael dymach y goltach i bob sta? Chania? Hey, chwalw mis y shit. Gis at dyn yn y brym am iein, so. Chad i eis mi gwyf haast, ach a mis y dolwch oedd mae'n am di cwnant y iachar. Cwnant, je siors y cwnant. Ylwys ydw op y ddwyrain? O, chom nhw'r gogor y ra, ach trydych gybachor ga gis ac y siw fi gymalwch ddim, so. O, eisiau chania lach a taring asyn. O, fe dy si fe macach. Ach Jeffers a hacw nach by mi hi'n chwain am al di Robbie Williams yw la. Cyw, y lent yn orn. Nid y hili sy'n i gertad, bys sy'n y tors sŵl y teiclwch ein am al ffwbydyn am y bala clia, e ffaloch cwain, a ysgwsioch bys sy'n y clwch er gema smoic. Want one of these? Good. Reach out and touch somebody's hand. Make this world a better place. If you can. Reach out and touch. With 1 million bars to be won instantly, there's 1 million chances to touch someone. Better place. It's beautiful. If you can. Oh!
Oh, a lamp! Excellent! Hey, stop it, that tickles! Thanks, Aladdin. That lamp was cramping my style. Have 3 wishes on me. Oh, cool! Then I wish to be as smart as a fox, as big as a bull, and fly like an eagle. Aha. Then you need a Red Bull, Aladdin. It's stimulation for body and mind. Wow! Red Bull gives you wings! You're a genius! I'm out of here! Who's gonna run me down now? Come here! Come on! Come on! John, it's here! The gas bill! Okay, so your gas and electricity supply may not be that important. Yeah! But at Empower, we know you have a choice, so we're constantly working to lower your bills. Miss Doran didn't think she could save any more money on her car insurance. We saved her £60. Mr. Patel. £40. Mr. Clegg had his insurance with someone else for years. Direct Line saved him £87. So, if you want to see if you can save money, call 0870 555 1234 now. If your car insurance has suddenly gone up, call 0870 555 1234 now. Don't just sit there. Call Direct Line now and see how much money you could save. We're called Dial-A-Phone because that's all you have to do. Dial 0800 62 63 64 to get a free Nokia phone. Yes, a new Nokia 3210 absolutely free, including free connection. All you pay is line rental at £9.99 a month plus £2 for itemised billing. Every month we even throw in 600 minutes of free off-peak calls. Free phone, free connection, free calls. Find out how you could get a free Nokia delivered to your door within 24 hours by calling 0800 62 63 64. That's 0800 62 63 64. Romeo and Juliet, a timeless love story. Savour Scottish Ballet's highly acclaimed performance of Shakespeare's classic tale. Choreographed by Scottish Ballet's artistic director Robert North, Romeo and Juliet comes to Eden Court Theatre Inverness from the 12th to 14th of October. Now on Anderson & England's biggest ever autumn event with a massive selection of luxury leather suites and fabulous fabric suites at low prices. Entertain your friends with a stylish dining set and wall unit, now half price. Or relax with a beautiful bed, now half price. Transform your home with a carpet or rug from our huge selection, all with interest-free credit. But be quick, our great autumn event with top brand name furniture at low prices can't last forever. Anderson & England, Lossy Wind, Elgin, setting new standards in quality furniture. Aunt Bessie's stuffing balls are now even tastier. Made with sage, onion, seasonings and pork sausage meat. Aunt Bessie never lets you down. Yn chorta gyda yw'r golas y bala clia thynni? O, chorta gyda. Gyharis yn ffain y golas gyda teig chlychia Eugene Lambert. Sa'n gysorich ar sa'n pwpach yn has, fwy sy'n y corum tylan y gaich gyn yw'n y jalan chlychia. Nisha, le gemach an computer, video and agus television ha fod an sa chwle dachi, son gle anio a chlunisin me yen pwpachin, agus gahari jalan chlich le pwpachin. Gevortanach gyda yn siaw an na bala chlia, ha tau chlichia ag Eugene Lambert gus sorich ar son pwpachin, agus gevortanach gasa ha mit o hachart le Eugene agus kutchin a pwpachin. Dwi'n las day. Oh, hi, hello, Penny. Who's this? It's Mr. Judge. Hello, Judge. Can I come and see some of your puppets? Taras Jock. Juist. Gascal Eugene yn ddau chwychio fychyn och bryn y ffichyd, agus van Norsen ha cwydioch gyda tei tasgi agus bw oprach ys siartach ac yn ddaiaga. Ha cwydio'n y pwbadyn y hiw yn sio, cor agus cwgyd blian y gwysh, agus ydy fi an y nymydach dwych cain, leid yn rwys, far yn byg Eugene gleir hichgydd cwrt. Hanna Keaton je fwbachin den feichgin yn sio, agus se Eugene hen ar ein fôr chwtsiw, lepig an cwtsiochi von jeulach aige. Bi a fen agus yn ian aige jan nhw'n ddwydach, agus bi a fach gach chwtsiochi sa fw oprach. Yn diw hadwg yn och tri hiad sgola ddod fig na skide, y gaichgin yn sgelach, the king with the donkey's ears. Sga fi a fata cys yn bi uprach agus pwm gyliawr yn brain yn daich chwycha.
Ach, Mr. Harshy Cushion, who am I lesson for Eugene called? Okay, Eugene, what can you teach me in? In a few minutes. Yes, exactly. Yeah. Well, the puppets we're using in this show are rod puppets, which means we use them over our head, and we have rods on the hands. The head is controlled on a little slide, so you can get all the movements of the head. So is that underneath? That's right. And then the rod is just used for moving the hands. Yeah. Right. Can I try? You can, yes, Right. yes, indeed. What's this fella called? Yes. This is Murphy. Murphy. Okay. Yeah. Good. Murphy. Tarnished. Yeah. Agus characha fyrus dus, hula tú. Oh, I can't cook a lot. Tarnished Murphy. Presented Uderson's blade. Is min ik vaak mee een open gloei ek Eugene agus een skippen. Mr. Harshy het hacha Eugene agus een glue ek get judge dus een What are you going to do for us now? I'm going to say, hello, boys and girls. Your Majesty, I got one. Oh, hello there. San de sjá skealach chéilteach a hanjalach chuchi seo stéchte. Sgan a puppetjen agus een skealach go chufi chéile le Eugene, agus is é vach geskriven ceall. Ans na hochplan a fichit van a gaskelan thay chwiche hat de sosie trichit skealach gechwich. Agus mar a vichtjen doel, se am manolike en damas treinge gaif. Awful slow today. Come on. Oh, here he is. Look at him. Come on. A big clap for the barbers. Very good. Well done. Go on. Collect your wages. Noors kan dásigheid gaan je mor an aachachker zijn kloosed. Smashin femiat a vike ma kinjach kunje vesachke dip dien. Je een poepatje begonnen wiachke, agus kaatjen begonnen gaif wien an chesu. Gitjara she oped a leeski ala ha show gaif. Ach le wie feikin in talige Sahara torschen glein, agus min in je wieke hakken gaiet. Van jal waten gela korte duwe. Girls, we can all live happily ever after. Goodbye, everybody. Goodbye. And have a nice day, everybody. See you all. Bye. Ach, is gangen op de nieuw le poepetjes zo laat jou. Hoort u poepetjes hem heen? Ik hoort er. Tjees als een poepetje begaket. Tjee, we kochten van Britney Spears. Ja, Linda. Dus ik zal nog een zin kunnen unen, Germ. Wil eens met een male poepetje. Geen kindje kan bij me lang blak, you. Het allemaal lust is een vallig koeien. Agus de jachin zo haar karretje kan je die saffen nog. Hoe wees de groei het huis. Ach, we willen gewoon eergeld zaak koeien. Hey, ik snap wel oké, zeg doen. A-C-H-C-U-A-I-N Han haidjios gehísam agus grúpar tuas go haar. Ha mulligan na cheamar stars cúteach siúd a chai. Ha dína stars mun górsteir agus sníomad in os a fiúm. Ha níl seoach mar a lúking fella guys falla húai. Ha níl a nos a giaben. He places falla húai. Ha níl a nos a giaben. He places falla húai. Han haidjios echo eving na beth came to you. Mama genezen aan het wachten die echt toe. En je bel, kijk het mama, tot als je het uitdelen kunt. Jenna, hele Hanel. Hanel, we was de Giaben. Giaben. Die places vallen goed. Die places vallen goed. Hanel, we was de Giaben. Giaben. Die places vallen goed. Die places vallen goed. Ja, kom zo leven je daarop. En zijn die places vallen goed. Jennifer Jeshal, ha mi dal helping rutguif vis na iantes morguif. Ha je voelen in winnen na heel. Tja, Frankenstein, skiawa, ho ekkelwach se ga je skrieg, goedige ekkel in het huisje nacht in die schuf. Oh, had je komen Adam? Wees je kuitjach, oh, kaartje jeet me vallen. Nee, je niet samen, als bij jaching ik bij de maandag. Als de skiawach zo, ha eldige een foil bij hele schelfies en koeit. Agus een klerke, koorke jelling is han een sabanach eerkelse, hosje dash, ja.
Edig, ben ik vind hem fiachlan. Hafissem, hij kan je denken wat. Gaan we nog wat anders zijn, lady, ja? Tafel de burachie, hij goed met hingstoels en skahan. Hij eentje in de fiachlan, ik me vast kou, maar is femisch of wie adam. Hey, ga weer uitgevat is zien. Stay different, kan je? Ai, koe hak al bjerkes. Get de haar garaf heen, ekkelach. Ruby! Doelie! Hey, how could you, Lydia? The clock could do them, so yes. Nou, en je bezwaar wou klagen. Goed of je? Kerst, mahaafling! Nisha, alle Frankenstein, gaan je eens een ietsje de sabanach, ach, een baron van Frankenstein. Toen je komen zag, toen je ook, ja, wie gewee mater aardig, van de wiel hing, een hallachig. Agus nach al my babium kuchel. Calarista! Far ik een agus a Jewish flood of ounce and dunya. Chel luch akum so. Ze bangach van een Barney van Finkelstein net. Baron von Frankenstein. Schinne hoorspie. Groeig en baron van Frankenstein roep gemak koachkach. Ach, garos mag keke eet. Goede hing agus dunya ille aan een kommerst. Vet toen je smungige gewil lezen wie u ding als een skialach show? Smia komme! Lydia? Ham ik kritschen gerem, mijn huisje en de vroete houden zich ekelwach nach begaat uit ene gegaan, maar dat ding smungige gewillen, hebben zich ekelwach. Maar een leut, dan maak het zo. Ah! Agus huise jenne weg, gur haal de hand jood, maar wie gaal belge tunje, een reed, een koftas. Ham ik kretching. Ach, maar hoe ik je roet gekraante, ga je heen gaat train. Haro e train, de hoortje. Hoortje naar groot daar in Frankenheim, maar hoe dat Call me. Hert me haar uit de kennis, ik had je jemmers in je giano. Ja, zing. Hemischen Baron von Frankenstein, een jüdische Frucht, als Bauersohn. Schinne maar me heen is Hemischen Pies en Kutgeta, Rottegang, het is een schoolagers van de hele liste show. Nesha, je hakat roman. Hello, Down. Vind me gewoon naar Meuner. Naar je ko heen koleren. Power! När det bästa kan vi pausa, betjänsligt. Glatters, Wanser, Schengen, Traben. Yep, Schinne hole Schian. Nach hele wet wat kutter mogen je nog gegaat kijken. Amma, rich vingerweg. En je nog geen. Ik heb er een jeugdig meer lachen. En zo'n schouwen je nog herft, vreemde me en nog een eker ook rattekijn. En schouwen je nog een hedwig wasje en meuk bliema. Wo ga je een gaan de tjochen je nog hem kara nimmero. En zo gaat zolen zo'n en nog een eker ook. En dat jou omhoog. En nog een. Schoe. En nog een ekerig en een krokken. Snoehuis. Gaat ook een je nog een jakam. Hatching. Oeps. Die hou keelgek op. Kierig. Oeps. Hoe mijn camera afgeschakken, dat bedoel ik, huis. Lode skriv maar die Shelley skiawach Frankenstein. Fred, je hou een kak nu. Kan je? Haha, bubblegum.
head. Go again, do a show. Catch a villain, you're not going to come. Oh, don't come, Oh, Molly. Lord skrif Mary Shelley skiawach Frankenstein. Har dunge krutching gag piece and coat beglekken gesan behe oer a geruige. Nische kitab, ha wonse den ik harach ik piece and coat beholle wa. Hey, stoch ik fire you're. Miss McKechern, voet mis ik op een maak. Oh. En dan ging je krijg je dat jou gelegen. Ha maar verroer. Terug maar daarheen. Ja. Net hier. Zij zei dat. How happy you! Tje, goed goed, Lydia. De graag geduurd om ze net. Nou, en je beschweren, maar klaar. Samen nog lekker. Hallo. Dat je mijn hoofd. Milton, Ga goed ik zien, dat koch op de gruw goede huis. Ja. Ah. Ach, leuk! Oh, goed over de goeie huis. Ga je verder, Genjeko? Nee, zo, we hebben niet graden. En ik keer je te gaan van de school langs kronen, Janu. Hallo, aan! Samen! Ik ben toch gewoon naar Teuners. Peter Gotsenbilten. Lydia Voch, wel had ik er een keer van macht je hachres aan zijn barnepaardje gallig koen. En drasketa, hij voer, hij vlug, hij Michael, Michartal, ach het tormoorspaars aan, Jelle, ach smijk! Agus bheach in an gunnacha iad an deachan seo, Hamadi a bhfuil dreiv tíach na betraie. Cymra fach yn fadi yn smyrnin canon orta ni yn dron streert. Gael dochas na chael yn cyw. Agus a gunnacha. Cymra o hein y falach yn. Fanny, am is mynd gyda mi groch o diw. Am sy'n gyda Madi efo ffen yw fflwchwch. Lys mwyn hysyn. Ac am sio, haf di ceisio hwg Madi go, agus fe mi ddonnwch na tri ein ceart, ys dwi'n smog y hechnag. Kerstel jaar? Met je Lennart. Hier, geestwaar. Jay Daniel hoek Sarah Louise Platt aan zijn program Coronation Street in de Reepbergje. Kun je even... Welke ga je het? Dat is de eerste. Rutteking... Brittany naar Rutteking. Vim me kava, vim me ada in je morgen, vim me naga. Jenny in je graag. Gaat je aan? Gaan jullie eens Brittany Platt? Gaan je? Hou ja! Bethany Brittany. Oh, zij goed joh. Dat is maar dit. Of zou je kleur haast wadi? En wel peanut vast van de hallo nu aan een groef. Aan een groef? Hou ja! Oh. Aan zijn hallo. De kindje. Ah, mijn kindje. Dus wat kan ik het dres feestje? Zeg. Right. Kavita aan een boelfish. Net dat ik ook goed gegutje. Ha, zeg. Hou je hart? Ik heb meer hart nog. Dus we zijn fijn te lukken. Dus dan kan ik goed zeggen met haar. Stay. Oh, domme geval. Oh, wat voor ze zijn. Wat kan ik er nu vast voor mij, hè? We gaan dus. Dus dat hebben we nog gekregen uit Golan. Dus dat is Jay. Hij moest smidgen. Daar zijn de troon zwaar tegen je. Jetpack. Was je maar
Wel, a di eisiau gyfer cael mas no gynnysg. O, maddi foch. Wel, at hat o'n reis maddi, ffain i'w doch gwan, hamas mynd i'n gydjensyn as o'r son minut na ga. Tiet y fara, Linda. O, sfyr holym yng Nghemad. Sa'n i'n gwrs y gys na rhywyd ychydig fan troen. Ie, mis i cwtioch. Ach fe ffysig y tia mis o'n ffain ymach. Eisgwn. Ti hach gan dynia lys y roed droen. Agus y fel ysmwyn yn gylac a ymddain. Wel, mae ha cwtig yn awn ag yn o stroen chymwr i sydd chan i'n mysig gyrru i chwynach ych. Ach am i cytyn gwylw ceart. Ti mae'n ffos i gael ys o'n mynes na ga. Gysio na ti an sy'n sy'n. Chi sy'n i gael cysyf? Imagine you could suddenly conjure up to £25,000. What would you turn it into? How about a nice new car? Or that extension you've been talking about for years? All right, Gov. A small boat, perhaps? A said boat. Well, they can be yours with a fixed low-rate loan from Direct Line. Just call Local Rate 0845 246 9999 or arrange everything at directline.com. You don't have to provide security or pay arrangement fees, and you can get it just like that. Simply call now or apply online and take the Direct Line to a low-cost loan today. Ever wonder what it would be like to forget all about your contact lenses for 30 days, even while you sleep? Ever wonder if contact lenses could feel like your very own eyes? Ever wonder what it might be like to wake up every morning and not miss a minute of it? Ask for Pure Vision, 30-day continuous wear contact lenses from Bausch & Lomb. See the wonder. Popworld.com have done it again. Log on now and you and your whole class could be on your way to see Britney Spears live in Paris. And there's loads more to enjoy on Popworld.com. You can keep in touch with your mates on PopPost, play our great Stage Invaders game, or check out the hottest pop releases like the new video from Aaron Carter. Be lucky. See Britney in Paris with Popworld.com, where pop comes first. Gillian Anderson on surviving 7 years of X-Files and 9 weeks in Glasgow. A new account of how Rudolf Hess's flight to Scotland had Hitler in a spin. Exclusive. Why Scottish football is facing an attendance crisis. Free for all readers. 2 cappuccinos from Costa, the Italian for coffee. It's all in the Sunday Herald this Sunday. It's no ordinary Sunday. Neil, come Starting a new project, Homebase are hammering down the cost. Save up to 25% on all shredders, vacs and chainsaws. These large crocus bulbs are half price. Neil! So, tidy up your garden for less. Look at this. At Homebase. Reed Furniture are celebrating 30 years of excellence. From classical to modern, contemporary to alternative, you'll find the furniture to suit your style and your budget. You can save up to half price on selected sofas and suites. So, get down to Reed for incredible value from the name you can trust. There's no place like Reed. When it comes to George clothes and shoes, it's 15% off everything. Feel this way about contact lenses? For a free 30-day comfort trial, you know who to see. Black & Lazar's, the experienced pair in eye care. Chin second studio Heliering. Jadenia Mahort. Young night. Sugar Yanks, Quasa how? Call the Bach. Carl, the Vagan the Lewis. I was Skull Gabutal. Skull call the Bach. I guess I will a skull quarter. Oh, right. Till a macailleur. Gerald the bear a court with me in splite, Maha. Ha, and yam smoke is yaching. You give a ducky yaching.
Húnnes, wel, met osgo gort gorgon program dit. Dat beleef. Kutjera ha. En daar mannen is son en daar een paardje gallig koeien. Hi, Shine. Heb ik samen niet glischgerische de Shine. Heb ik ben je gekomen kostelijk. Hij was niet. Ik kreeg toen Jared me bij. Aramsa. Nu zie je voor me que cochias. En ik eerst goed eruit te gaan. Hij rolt een keer de dag van gaat. Kan je lachen? Blagen, huis. Jay han professor Vision Torres show. Krashen, ik al Lydia. Sil, kavel. Famous in de haddenhout van de veerklenechtje. Maar dan gaan ze niet mogelijk laten down. Maar nach de voice wel je kwaad eergelte. Haru. Maar han gör ett chinkfjol. Han är skigen i show. Man ska väl gå i sammanhang med mig ska gå i sammanhang. Kom maar goed eruit om naar gaan zijn, ja. Ha, zijn. Wel, ga je laten maar eten, hij. Hij goed zijn, kan eten maken. Zo, shit, hij. Shit, dat is goed samen. Zal hij klip hoog? Kan je laten 6 minuten een geus? Hij, begorgen je bij mochtjes, kom maar in de wereld en pak zelf. Kom maar, mochtjes. Hey, show. Gemakjes in skele Lydia. Jay, Jeffert, wat is je niet? Ach, Willy, wel eens smullig ik in de glakkai. Wel, maar wacht, zal je samen nog zeggen? Zal je missen? Willy. Jay had hagert. Ga je dit ook aan mijn huis? Bouke maat hier, kunnen haar zorgen aan het bouwen, maar is alles naar klein, hè? Agus aan een jongen zijn het heen gemaakt, ik wacht. Hey, kus er nog commission is naar het dood. Senora de gang. Wat is hem gekocht in de lucht? Nisje, ga je le jeugd bekend kiel. Throw it, Milton, throw it. Milton, throw it, Milton, throw it, Milton, Milton. Heb ik nog gauw reis. Bij mij is om het schief dan, weet je maar lekker eens aan het jagen in te hoelen. Maar je je nog even boer kerst te zo'n presjaak. Ja, blijft nou eens niet kloot. Wel, ko hak in Shaw. Shawnee, aha. En is ko kabel roeft. Christian, kusannig zingen kun je om. Wel, zie ik hier, agus is got Jay rangje bedrusha. Shoot up, shug me ha, Jay baum. Koak a vet la hoshachig. A onje ka jaar akumse. Lydia, higus jech. Bello keenjach? Gaan je meer koeien in jekkelworst? Kom ik met je vrijheid na bij de kiesguditch. Ga goed kaal ikkel aan mijn isch. Smashing. Ga hun het ding jullie en de werker is samen naar gehonden en ska. Zo. Jay? Zo, tjamach ik net biachlen. Ocean, gaat de boe ik mee. Tag belegd. Camera had es mijn je gereis samen naar gehonden. Wel, na de hiat me had de skia wel ik zo roeie valaf. Nou, gaan je lucis mijn je gereis in 100 te veel. Gaan je elf? Ben me met shaking.
Seach nach de larach sin Lydia, féime go le safan nach het gré mé euro. Agus me glach sin je safan nach bí sávalja. Ach stocha go bhfuil a fáil. Agus me ha, larach í safan nach í. Kan I Lydia fall a vitted? Falca tú ná de héit, sé safanach a han do rutsa bícho gráta sé. Me ha kaltach di safanach se safanach a haun? Hafiús ma charage. Féime sin taich Van de nisje, ha melkte een koele water voor Rian. Nog uit toe huis, hij maar nog heel. Hame geisio go darad na gain, ha rwt na gael cerch man dafa na gad, maar gebek rwt na gen je geid. Ga je enach in koju, ha tjo enach in eukerach hè? Han ik een bakker klok aan. Hashin kerst, sé sabanach a honum, sé sabanach a homo rutsa bícho gráta seo. Hey, me wil savanach, Lydia chud a fábhach, féime sin gréime jed noch a warach sin ní. Selu ní agun. Chanel cús cumas lavar seke? Cús, dé? Chanel a mar brewing. Chalig a les brewing, fyddi ar dorjichgo. Het cwt yrad, agus cwt radelo, agus cholwys I chi dwnia go savanach lig e-bwking. Sia, dé siaws, eif, Ruby. Oh, cast even machine. Cushias me! How fool was Dallas hang! Hey, cast yours! Stop! Hey, cast! Ilu feiking, ga je saben nach haun? Shin use! Shin use, en shin mische. Use, mische, mische, use. Kerst, ilu feiking, ga je saben nach a honderdse? Agus ga je saben nach a honderdse? Hashin je toch het er jellichtje? Wow! Haro triplight sa biak at away panyanach anyata ro. Wel, stocha garo. Stocha garo, Jay! Stocha ka de hoogte grakan daarom, agus stocha ka de galva nyenach in siya sa mar, agus stocha ka de ka de hoepan ek boeport, agus stocha ka door. Kadawado, Jay! Sjoe, karan. Sjoe, karan! Spekker, Juna, get het hebben nog Millish gehaald. Millish! Millish? Jilach! Hij woog nog heel. Sabano! Dat is een Lydia Ecke! Nekker! Jeder scherken in de kleine dammersdag en je zit ik hier nog een keer samen naar gehonden, maar het gaat jeder allemaal melten! Kabort dan al goed eruit te kijken. Gooi me rot kan mouwen, nekker. Finish in je chile koeken. Agus kunnen we je nog een uur aan. Ik zou huis. Ga rush me naar een melken en de hoesje en ga heen. Yo, hiya, Radad. Kuda, hiya. Zo, hoort ze. Buddy, had je de weg her? Ik zie het me melten. Wil u veiking? Hij voor Kubli.
Lydia, Kurt, can you read get a 7 a ham? Mas called here, the Gashko. Ami het kan jou, ik denk dat allemaal op nog samen. Ik zijn hartstikke. Catch him in the dal. Ach, rich me nach een kienele save. Als je dat roato, rotekijk, broekhoek, dat is wat voer. Rotekijk. Whoop! Jay, how kill gaat op. I'm a hard stick to the book and walk. I think I can be in a What do got? Oh, waar hebben ze alles een skolaking? Has klechtje die tjennige in de veerklen, Lydia? Ha, Jane Jeffer. Ga me een moog halax de dul, le roet maar sjaren. Ha me geen dreng Milton geta. Ga du me karm chidi ooradisch. Men doch is gewilla kerskeljaar. Ha kon is daar wiederan nach Eliska vela kerskeljaar. Ach, men doch is gewilla talichtje. Ja, wie kaatje wille. Mae mis gael chwrs i'ch bad y siol i mwyd eddach gael. Agus bi alle siúl eile agamsa. Agus by mis Shelton juif maar in is rote kind snak ella. Gedai. Schaak maar hechad. Wil het al juist maar een goedjes doen in je kiel. Gejeda ha. En met alle gannig in je goedjes klaar CD. Ach, gaan je in je kiel als je niet? Tje, twee met toe skills aan de proeft en de woester. Oh, echt een genius en licht. Misschien niet een berg in je val hebben. Gaan je listje gaan eens toe. En gedacht ook, zo laat je in de daar video pop. Sure, Gregor, Jim video bear nach bear. It's Club 7 le reach. Scanyal. Kert maha, wat je toch gauw zo? Hij zijn chichi kiezig, maar zo dat is calling, en na her is het. Splash!